Ik verwacht dat de eerste maanden van 2024 het geweld langzaamaan zal luwen onder druk van de Verenigde Staten. I'm here with a clear message. Protecting Palestinian civilians in Gaza is both a moral duty and a strategic imperative. En ik hoop vooral dat er eindelijk een duurzame oplossing voor het samenleven van Israëli's en Palestijnen gezocht wordt volgend jaar. Cease fire. Save life. Uiteindelijk zijn er maar vier opties die nu scherp gesteld worden als je van op afstand bekijkt. Ofwel ga je alle Palestijnen langzaamaan verdrijven. Zo, Misham, achshav. Dan zou je kunnen gaan spreken van een soort genocide. Dat is onaanvaardbaar voor de wereld en ook voor de buurlanden. Wat in Gaza aan het gebeuren is, dat is echt een genocide. Einde van de verschaving bijna. Ofwel ga je het proberen te houden zoals het is, waarbij de bezetting blijft, waarbij je een soort van tweede rangsburgers krijgt. Geen aandacht voor mensenrechten. En dan spreekt men van een soort apartheidssysteem. Maar dat heeft geleid tot de oorlogen die we nu gezien hebben. De aanval van Hamas op Israël. Dit heeft bewezen dat het niet werkt. Ofwel geef je ze gelijke rechten, allemaal, van de Jordaanrivier tot aan de zee. Maar dan krijg je een situatie waarbij de Israëlisch-Joodse bevolking misschien geen meerderheid meer in eigen land zou zijn. Dus blijft over de vierde oplossing, namelijk de twee-staten-oplossing. Let me say to you, the Palestinians, we are destined to live together on the same soil, in the same land. Waar men al sinds de jaren 90 aan werkt, maar die eigenlijk ten graven is gedragen door zowel Hamas als de regering Netanyahu, die dat ook niet wou. Als je een leefbare Palestijnse staat wilt naast Israël, dat vraagt veel internationale druk. En zullen er oplossingen bedacht moeten worden voor bijvoorbeeld ruim 500.000 Joodse kolonisten die in de bezette westelijke Jordaanoever eigenlijk zich gevestigd hebben. En dat vraagt, denk ik ook, een nieuwe generatie leiders, zowel bij de Palestijnen als bij de Israëli's. En dan nog, alles kan en zal veranderen met de Amerikaanse verkiezingen. Als Trump verkozen wordt, verandert het hele spel.